Karel, dat kun je niet maken. Je moet aanwezig zijn bij de zwemwedstrijd. Je zoon begint zich al af te vragen of jij überhaupt wel zijn vader bent. Wat zeg je nu nou? Heb je zorg ervoor dat hij tussen de mensen kan zwemmen? Ik bedoel, dat jong, dat wint toch altijd. Ik begrijp zijn probleem echt niet hoor. Karel, je begrijpt toch wel dat hij zijn geluk wil delen met zijn dierbaarste. Dat ben jij, zijn vader. En geluk wat je niet deelt, is een schijn in plaats van werkelijkheid. Dat begrijp je toch wel? Nou ja, goed. Vooruit maar. Als je het zo stelt, begrijp ik het wel. Ik zal een vredesverdrag in het Midden-Oosten even een paar weken opschorten. Ik bedoel, een paar weken oorlog kan vast geen kwaad. Ik zal er zijn. Nou, gelukkig Karel, ik ben blij dat je je bezind hebt. Ik zie je over een paar uur in de sportfondsen. Wat denk eraan, hij rekent op. Ik ga even mijn vader opzoeken, oké? Doeg! Ja, is goed als het gaat. Doe het goed aan de tennis. Doei doei! Waarom zijn mijn voeten zo slam dat ze niet eens een bal tegen kunnen houden? Ja, zwemmen gaat wel goed af. Wat heb ik eraan als mijn vader nooit komt kijken? Wat doe ik er dan voor mijn eigen eenzame ik? Wat moet ik nou gaan doen? Op het land gaan leven waar ik niet eens een bal tegen kan houden? Of in een zee gaan leven waar ik niet eens mijn moeder kan vinden? Laat de duisternis mij bederven. Ik zal het omarmen met mijn volste liefde. We zullen zien hoe snel het wel niet zal smelten. Lieve mensen, het is zo simpel. Om je niet te binden aan de verwachting, maar juist het moment te ervaren zoals hij gegeven is. Zodat je niet bezig hoeft te houden met angst en onzekerheid. Zodat je op elk moment jezelf kunt zijn. Want als er geen verwachting is die je teleur kunt stellen, is er ook niks om onzeker over te zijn. Zo zuiver als een kind telkens, zo puur en rijk. Creation where I'll never
Bedankt voor jullie aandacht. Ik begrijp, iedereen gaat verder naar, direct naar Artista Assoluta. Ja. Ja. Oh, nou ja, ik weet niet of jullie tijd hebben met Alex en Tony te praten. Als je een vraag hebt, moet je dat misschien wel snel even doorgeven. Of,